Het Nederlandse onderwijs slaagt er maar net in om passend onderwijs te bieden voor tieners. Zo toont wetenschappelijk onderzoek keer op keer aan dat tieners oors leren. Toch komt deze kennis nog net waarom in het klaslokaal. In Burgum willen ze daar verandering in brengen en daarom weer bij C.S. Geelutger en Modus een symposium over het lerende tienerbrein. Het is natuurlijk wel hartstikke leuk dat het nou in Burgum is. Het is voor ons een thuiswedstrijd. Maar wij werken met 10-14 onderwijs. En je wordt dus vanuit 10-14 zo'n symposium doen. En je komen we dus bij elkaar om te zien van... hey, wat kunnen we leren over het tienerbrein? Maar Jelle Jolles, die staat je nou achter me. En ik zal zo meteen naar een workshop daar om nog meer te leren over hoe moeten we met tieners werken en hoe kunnen we ze motiveren, inspireren, dat soort dingen. We vinden zelf ook dat we leren kinderen van alles, maar we moeten zelf ook blijven leren. En dat is natuurlijk hartstikke mooi als wij dat op deze manier met elkaar kunnen doen. Op de squallen wien meerdere experts aanwezig om haar inzichten te delen over hoe de squalondervinding beter afstemd werken op de breinontwikkeling en behoeften van de leerlingen. Een van de dingen is dat kinderen bijvoorbeeld beweging nodig hebben, zodat ze ook hetgeen wat daarna komt beter kunnen onthouden. Een ander ding is dat ze ook behoefte hebben aan autonomie, dat ze zelf makkelijker de keuzes kunnen maken, wat vrijheid, maar ook bijvoorbeeld het leren vanuit verbinding. Dus niet alleen maar losse vakken en losse elementen, maar het leren vanuit een thema. Docenten, squalleerders en onderwijsvernijders kwamen together om nieuwe inzichten met elkaar te delen. Voor de leraren werd in elk geval een leerse medaille. Pubers kunnen eigenlijk helemaal niet plannen. Dat weet je eigenlijk wel, maar toch verwacht je het vaak wel van pubers. Dus nu, wie van mij wel even een goede herinnering. Oh ja, nee, we moeten meer mooie plannen in plak van ze maar zeggen van doe het maar. Dus dat zijn hele goede dingen. En het is ook heel goed om verschillende collega's van andere scholen te treffen, want die mogelijkheid hebben we gewoon net heel vaak. En daarom werd daar Joert Rom de tiert van hem. We hebben aan het eind van de dag een bitterballetje en een borreltje. En dan hoop ik dat het gesprek plak vindt. Dus vaak de tweede helft is vaak het leukste.